Dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van Onder Vier Ogen. En vandaag bij mij hier te gast Bernie van Lierop. Bernie, een man met ontzettend veel gezichten, maar in Venray is ze vooral bekend van de schutterij. Klopt. Hey Bernie, hoe lang doe je dat eigenlijk al, die schutterij? Ik ben vanaf 1981 lid geworden. Dus inmiddels al een hele lange periode, 32 jaar. Begon als 6-jarige en inmiddels door mogen groeien tot functie van voorzitter. Ja, want je hebt al heel wat functies bekleed binnen de schutterij. Even, welke functies bekleed jij op dit moment eigenlijk allemaal? Want dat zijn er volgens mij ook een hele hoop. Ja, dat zijn er op dit moment ongeveer 13 functies. Nou, soms eens op. We beginnen met 13. We beginnen met natuurlijk voorzitter van de schutterij Sandakker, Gelderse Jan uit Venray. Bondssecretaris van de Schuttersbond Juliana. Dat is de overkoepelende Noord-Limburgse organisatie. Daar ben ik ook penningmeester. Ik ben voorzitter van de Schutterscombinatie Noord-Limburg. Webmaster van de Schuttersbond Juliana, van de Oud-Limburgse Schuttersfederatie, van de eigen schutterij. Daarnaast ben ik redacteur van het Limburgs Schutterstijdschrift. Ik ben actief in de Venrayse politiek en een tweetal commissies. Campagneleider van Samenwerking Venray bij de nieuwe gemeenteraadsverkiezingen. Ik zit in de medezeggenschapsraad van basisschool De Vlaswei. En dan is een aardig lijstje, dus een beetje gebaal. Ben je wel eens thuis? Ja, klopt. Ik ben gelukkig, gezinsleven dat staat bovenaan. Dat is het belangrijkste wat er is. En dat kan ik gelukkig combineren. Dat ik ook kan delegeren en mensen heb om aan te delegeren. Dat is heel belangrijk dus. Nou, dat was inderdaad een hele waslijst aan functies. Ik ben een beetje onder indruk. Even terug naar de schutterij. Heeft zo'n schutterij eigenlijk nog wel bestaansrecht in deze tijd? Je moet er heel veel voor doen. Natuurlijk, alle verenigingen hebben op dit moment heel veel moeite om te overleven. Ik zeg ook altijd, onze beschermheer Frank Nielsen zegt dat altijd van ja, besturen zouden eigenlijk moeten besturen in plaats van proberen om te overleven. Dus wij steken ontzettend veel tijd in een jeugd- en jongerenbeleid. Wij steken ontzettend veel tijd in het begeleiden van nieuwe leden. Je moet er heel veel voor doen, dus je bent eigenlijk dagelijks met de vereniging bezig om te zorgen dat die toekomst ook gegarandeerd is. Want hoe doe je dat dan? Want hoe werven jullie bijvoorbeeld nieuwe leden? Heel veel mond-aan-mond reclame, heel veel mensen erbij betrekken. Wij organiseren promotiefeestjes op onze schuttersweide. Ja. En zodoende trachten we dus mensen uit de gemeenschap kennis laten maken met Schutters Gelderwezen. Natuurlijk als ultieme doel om lid te worden. En dat is heel lastig, maar het loopt redelijk. Ja, dat wou ik net vragen, levert het wel wat op? Ja, nou ik moet zeggen, het komt natuurlijk, op het moment dat je een activiteit organiseert, kan het niet zijn dat je meteen een respons krijgt. Maar je moet doorzetten, je moet elk jaar weer je boodschap herhalen. En uiteindelijk komt het goed. En op dit moment waarschijnlijk zullen er 7 nieuwe leden toetreden. Dus dat heeft dan toch de opbrengsten. En daar word jij als voorzitter heel erg vrolijk van natuurlijk. Ja, natuurlijk. Klopt. Ja. Met elk lid ben je heel tevreden. Je geeft ook aan dat ze heel erg goed begeleid moeten worden. Waarin moeten ze dan begeleid worden? Nou, begeleid worden, kijk, de schuttersfamilie is een aparte familie. Ik zeg altijd, je kunt lid zijn van een voetbalvereniging of van een tafeltennisvereniging. Maar als je lid bent van de schutterij, ben je eigenlijk lid van een familie. Dat betekent dat je met elkaar heel goed door de deur moet kunnen. Dat geldt niet alleen voor de vereniging, de trainingssessies die we hebben, maar ook heel veel ondersteuning op mentale vlak. Op het moment dat het thuis is, kunnen ze bij mij terecht. En op dat gebied, daar komt de familiezin ook naar voren toe. Ja. En dat is heel belangrijk. Want je hebt het over trainingssessies, dan doel je denk ik op het schietgebeuren? Ja, het schieten, het exerceren, het drumband oefeningen die er plaatsvinden. Dus op dat gebied heel veel trainingen die toch moeten plaatsvinden. En wat heel veel mensen ook niet zien. Dus, hoort het ook echt bij onze Limburgse traditie, vind je? Ja, het is echt een pure Limburgse volkscultuur. Ik ben wel blij dat er inmiddels in Gelderland en in Amsterdam ook schutterijen zijn. In Amsterdam ook, ja? Ja, daar is inderdaad 2 jaar geleden een nieuwe schutterij heropgericht. En het eerste feest was een schuttersfeest in de Jordaan. En dat was gewoon schitterend. Klinkt heel bijzonder. Ja, absoluut. Ik ga even met je terug naar je jeugd. Hoe was die? Ik heb een moeizame jeugd gehad. Ik ben in 1981 getroffen door een aandoening aan de lymfeklieren. De levensverwachting was op dat moment heel gering. En door alle experimenten heb ik het mogen overleven als een van de eerste. En ik ben er nog steeds. Alleen in je hele jeugd heeft dat natuurlijk wel dat neem je mee. En neem je dat op dit moment ook nog mee? Bepaalde fases wel.
Ik heb sommige dingen heb ik nog goed op mijn netvlies staan. Ja. Bezoek van juffrouw Wilma destijds, de juffrouw, dat ik open door de gang zie kruipen. Net voordat ik de operatiekamer inging. Die momenten die staan me nog helder bij. En daar denk ik af en toe nog aan. Maar dat heeft me ook wel gesterkt in mijn levensvisie. Dus, En op dit moment, hoe uitzicht dat in het leven? Je bent er inderdaad thuis mee bezig op het moment dat je een rustig moment hebt. Dan denk je wel eens terug aan de periode dat het, die achter ons ligt. En je denkt dat het heel anders had kunnen aflopen. Een stukje bezinning die dat Ja, bezinning inderdaad. En ook die hebben me gesterkt in het moment van ik wil van mijn leven iets maken. En niet op de achtergrond wegkwijnen, maar daadwerkelijk meelopen vooraan. Komt die hoeveelheid functies misschien daaruit voort dan? Ja, klopt. Ik ben zonder meer dienstbaar naar de gemeenschap. Dat zit een beetje ook in mijn bloed. En zodoende speelt daar natuurlijk ook al mee dat ik heel vaak vooraan wil lopen. En ook de veelvoud van functies die ik uitoefen. Ja, je bent getrouwd. Ja. Met Annemie. Jullie hebben 3 dochters. Ja, klopt. Heel veel tijd kwijt aan al die dingen die je doet. Snapt jouw gezin dat? Nou, moet ik zeggen, mijn vrouw is afkomstig uit de Schutters en Gildewezen. Dus die kent mij eigenlijk vanaf ik 6 jaar was. De hele familie is inmiddels lid van de schutterij. Dus op het moment dat we weggaan, gaan we met z'n 5 weg. Je krijgt nooit ruzie, want je komt altijd tegelijk thuis. En ook mijn vader en moeder zijn erbij. Mijn broer en schoonzus zijn erbij. Dus het is echt een hele familie die erbij is. En dat zorgt er wel voor dat je inderdaad nooit ruzie krijgt. En ze ook begrijpen waarvoor je het doet. Wat is voor jou het belangrijkste in het leven? Zonder meer het gezin, dat staat voorop. Een goede gezondheid en heel veel genieten van het leven. Het kan af en toe heel kort duren. Dus op dat gebied maken van je leven, geniet ervan. En dat is het allerbelangrijkste. Even naar je politieke carrière, want je zit ook in de politiek. Ja. Je bent lid van Samenwerking Venray. Klopt. Waarom ben je ooit de politiek ingegaan? Nou, ik ben benaderd in 2001 door Gert Verkoeien en Ike Busser. Aangezien ik in Venray een hele grote kennissenkring heb. Met name door de schutterij natuurlijk. En ze zochten eigenlijk mensen die op de lijst zouden willen. Met ambitie om in de toekomst wat meer voor Samenwerking Venray en voor de Venrayse burger te doen. En ik ben erin gerold. Ik ben in eerste instantie, was een vrij vreemde wereld. Een trage besluitvorming. Ik ben vrij snel fractiesecretaris geworden. Ja. Misschien op dat moment iets te snel. Maar daardoor kreeg je wel ontzettend veel mee van de Venrayse politiek. Want wat voor politicus ben jij? Ik ben meegaand. Ik sta open voor alle gelederingen. Dus iedereen kan bij mij aankomen met zijn problemen. Ik ben ook heel resoluut erin. Je kunt oplossingen verzinnen die goed zijn voor de mensen. Want soms moet je ook een negatief bericht berichten. En dat is natuurlijk ook belangrijk. Het kan niet altijd positief zijn, maar ook de negativisme hoort erbij. Dus er is sprake van realisme op het moment dat ze met vragen bij mij terechtkomen. Ik wou net zeggen negativisme of realisme. Ja. Vind je dat de lokale politiek niet wat te ver van de mensen staat? Absoluut. We zien op dit moment echt de afstand tussen de politiek en burger is ontzettend groot. En dat is heel belangrijk om daar iets aan te doen. Wat doe jij eraan dan? Heel veel contacten met mensen. Dus op het moment dat mensen een probleem hebben, ga je erheen. Je praat met die mensen en je gaat iets voor ze doen. Als mensen een probleem hebben, waar moet ik aan denken? Bellen ze jou op, hey Bernie, ik heb een probleem. Nou, meestal inderdaad, of in het dorp, op het moment dat je rondloopt, spreken ze aan. Ze hebben mijn telefoonnummer, mijn mailadres. Als ik ze tegenkom op de Schuttersweide, spreken ze me aan. En daar heb ik een luisterend oor. En dat is ook heel belangrijk. En vervolgens er ook iets mee doen. En dan krijg je ook waardering vanuit de mensen. En dat is heel belangrijk. En ik denk dat wij als politicus daar veel meer de nadruk op moeten leggen. Want de burgers bepalen wat wij moeten doen. Wat is je uiteindelijke ambitie in de politiek? Ik ben nog jong, ik ben 38, dus relatief eigenlijk jong. Ik denk wel dat de Venrayse politiek niet mijn eindstation is. Ik heb de vorige periode op de provinciale kieslijst gestaan voor het CDA. Door omstandigheden heb ik me daar toch op het laatste moment voor bedankt. Maar de ambitie is wel in ieder geval om in richting provincie en wellicht in een later stadium richting Den Haag iets te kunnen bereiken. We zullen het volgen, ik ben benieuwd. Bernie, in maart zijn de verkiezingen. Waarom zouden mensen op jou moeten stemmen? Nou, de Venrayse burgers moeten gewoon op Samenwerking Venray stemmen. Natuurlijk bij voorkeur op mijn persoon, omdat ik de komende jaren voor Venray vooraan wil staan. Ik wil de mening van de Venrayse burger verwoorden in de gemeenteraad. En dat kunnen ze doen door een betrouwbaar persoon te kiezen. Dus op dat gebied stem op Samenwerking Venray en met name op mijn eigen persoon. Als laatste vraag ga ik toch terug naar de schutterij.
komt het OLS ooit hier naar Venray, Bernie? We zijn er 2 keer heel dichtbij geweest. Dat vroeg ik niet. Nee, klopt. We gaan door. We krijgen komend jaar een nieuwe wedstrijdbus met de nieuwe technologieën. Ik heb het gevoel dat het OLS binnen nou en 5 jaar een keer naar Venray toe komt. En op dat gebied is dat ook een strohalm richting de toekomst om dat te bereiken. En wat zou dat betekenen voor Venray? Droom eens even, hoe ziet dat eruit? Dat is een hele lange droom die er is. In mijn ogen schieten we op de Brabander. Daar zullen dus 170 schutterijen uit Nederlands en Belgisch Limburg komen, de optocht lopen. We zullen daar de schietwedstrijden gaan houden en we zullen voor Venray op de kaart gaan zetten. Nou, laten we hopen voor jou en voor heel Venray dat die droom gaat uitkomen. Laat het hopen. Dankjewel. Graag gedaan. Okay. Dames en heren, heel hartelijk bedankt voor het kijken naar Onder 4 Ogen. Tot de volgende keer. Tot ziens.